We hebben een hele brede dingen in organiseren. Van concerten tot hobbymarkten en nou neem het al maar. En ja, en dat houdt wel op. En dat vind ik wel jammer van zo'n Lidsdorpje. Want ja, dat ben we, een heel Lidsdorpje. En als dat dan voortgaat, ja, dat doet een beetje zeer. Er komt mogelijk een einde aan de museumtjerke in Wierum. Eigeners Jacob en Jannie Bielsma had het gebouw na 18 jaar te keer zet. Om mijn leeftijd. Ja, oors nergens om. We zijn nu nog gezond. We kunnen het nu nog op een goede manier aanronden. En dat kun je beter doen dan als je er net mee binnen. Dan weet je net wat er maar gebeuren gaat. Maar om mijn leeftijd zeggen we nou, het is mooi best. Maar we vinden het heel jammer. De museumtjerke wordt gebruikt voor exposities, concerten en lezingen. Bielsma zou het liefst hebben dat de nieuwe eigenaar die functie trotzet. Er zijn al een aantal mensen die zich gewoon melden om te zien. Maar het is meest vanuit het longen. Wij verwachten toch dat er belangstelling is van vooral kunstenaars. Of mensen die er wat mee willen of erbij weinig willen. Het allermooiste zou wijs natuurlijk altijd een beetje bestaan blijven hoe het nou is. Altijd van culturele activiteiten beroep waren. Dan veroordeelt er net volle boeten een eigenaar. Maar ja, ik kan me echt voorstellen dat er mensen zeggen, nou dit is een prachtige locatie. Als ze er een wenbestemming op krijgen, dat ze zeggen van we verbouwen het zo dat er een woning in zit. Dat ken ik. Van waar het belangstelling had, de museumtjerke in Wierum stiet de keer voor €265.000.